Een strierende Marit Bouwmeester is in Watten binnenhellen als een echte heldin. En dat gaat natuurlijk op een boord. Echt fantastisch en speciaal. Ik bedoel, ja, ik ben gewoon echt geboren in Watten, hier altijd wennen. En wat een sport ik voor u zeg, maar om het dan zo weer hier weer rond te komen, is dat voor de meesten te zien die ik mooi leven. Ja, dat is wel echt een speciaal gevoel. Die had hier gehoord. En dat zegt zich onder de glinstering in de regen. Ik op het Jereveen wie het flink feest. De Olympische turners werden huldigen, maar Sanne Wevers als grutte blikvanger. En daar is ze, onze Olympisch kampioen, Sanne Wevers! Je merkt dat het echt heel erg leeft en dat er zoveel mensen weer op af zijn gekomen. En ja, dat je hier gewoon staat met heel veel Olympiagangers is echt wel heel bijzonder.